Ik ben een eenvoudige vrouw, onbelangrijk. Mijn enige reputatie is een slechte reputatie. Men fluistert als ik voorbij komt en werpt veroordelende blikken. Niemand neemt de moeite om echt naar me te kijken, me echt te leren kennen. En je moet iemand kennen om te kunnen beminnen. Want wie wordt bemind, wordt gekend. Ik wil dat iemand met mijn gezicht kijkt en niet gewoon kijkt, twee ogen, een neus, een mond en twee oren, maar me echt ziet. Mijn hoop, mijn liefde, mijn angsten. Maar dat is te veel gevraagd, te veel gewenst, te veel gebeden. Dus ik wens en bid niet meer. Ik stop het weg. De pijn die me gevangen houdt in mijn privégevangenis. De pijn die me je bracht bij de bron op het heest van de dag. Iets te drinken vragen is een klein verzoek. Maar dat vraag je niet aan mij. Een onreine vrouw, beschaamd, beschadigd. Een uitgestoten, een mislukt, teleurgesteld, een zondaar. Water met deze handen geput en naar je mond gebracht. zal je niet verfrissen, maar het zal je veroordelen. Zoals ik word veroordeeld. Maar u veroordeelt niet. U maakt geen onderscheid. U spreekt zacht en eerlijk en neemt de tijd om echt naar me te kijken. Om te weten wie ik ben. Want gekend is bemind en bemind is gekend. En u kent mij. U kent mij ten diepste met alles wat daar te kennen valt: elke gedachte, elke haar op mijn hoofd, al mijn verdriet, al mijn hoop, al mijn angst. Het verleden, mijn toekomst, alles wat ik ben en wat ik zou kunnen zijn. U weet het en u zegt het me. Als mensen het zeggen, leidt het tot haat en veroordeling. Maar als u het zegt, brengt het liefde, genade, vergeving, hoop en redding. En werd gesproken over de een die komen zou. Om redding te brengen voor iemand als ik, een uitverkorene. En nu zegt u tegen mij: Ik ben die ene. Want gekend is bemind en bemind is gekend. Ik ken u niet, maar ik leer u kennen. Ik hou van u. Ik ren naar het dorp, dit is te veel voor mij alleen. Er zijn anderen, broers en zussen, zij waar ik van hou, zij die ik haat. De goede en de slechte, de zondaars en de heiligen. Zij moeten horen wat u me vertelde. Zij moeten zien wat u me toonde. Ze moeten proeven wat u me gaf. Ze moeten voelen dat u mij vergaf. Ook zij moeten voelen, proeven, zien en horen. Wie gekend is, is bemind. En wie wordt bemind, is gekend.